Een van de kostbaarste plekjes van Papendrecht is de tientzone in de wijk Oostpolder. De cultuurhistorische en landschappelijke waarde ervan is de afgelopen tijd met de creatie van een landschapspark benadrukt. Naast bijzondere flora en fauna, wandelpaadjes, bruggetjes en speeltoestellen staat het respect voor de natuur en de historie hoog in het vaandel. Veel mensen kennen de vernieuwde tientzone nog niet zo goed. Daarom was er op 28 september jongstleden de ontdekkingstocht tientzone georganiseerd door de gemeente. Deze kraam nou verkocht? De ijsbreker is zeg maar ons restaurantje voor de bewoners in BW Oostpolder, waar dus de bewoners een maaltijd kunnen krijgen elke avond. En er worden ook producten gemaakt voor delen die ook aan de bewoners worden verkocht, vers uit onze eigen tuin. Dus de prioriteit is het tuinen? En het schilderen. Zwinter schilderen, vooral. En zomer schilderen we ook. Maar ja, we doen het eigenlijk allebei. We schilderen onze droge hobby. En dit is jullie expositie? Ja. Jullie eigen werk? Ja. Dus zo, indrukwekkend hoor. Ja, wij staan nergens, niet op internet of iets. Dus het is leuk om ons te laten zien. Maar dat wordt toch altijd dat je hier op internet komt. Dat is dus vanaf nu geregeld, want je bent nu geregistreerd. En er is geen ontkomen meer aan. De orders die komen binnen. We moeten niet te druk hebben. En het leuke is, we schilderen allebei een eigen stijl. Jaap schildert meer die stijl en ik doe het wat realistischer. Oké, dus dat daar. Ja. Dat boven spijkerbroek. Ja. Nou, leuk. Ja, dat schilder ik meer.